Welke dag is het vandaag? Denk ik wel ongeveer waar we waren. Juli. Waar waren we? Juli. Stefan, welke datum is het vandaag? Het is vandaag 7 januari. 6. Dankjewel. Juli. En wat gaan we doen? We gaan van allerlei dingen bezoeken in het mooie Franse Parijs. Dit is allemaal hè? Catacombe, Sacré-Cœur, Galerie Lafayette, lunch bij QL. Ja, we gaan ook nog met de boot. Oh ja. Hebben we er zin in? Ja, altijd. Zo. Hoe is het? Ja, goed. Ik ben me alleen op het moment even heel erg bewust van het feit dat we onder de stad lopen. Oké. In een grond. En? Hoe voelt dat? Een beetje eng. En wat voel je daarbij? Een beetje bang. Nou, voor al mijn fellow Lupin-kijkers. Dit is natuurlijk ook in de catacombe. Ik zeg dat dit er wel een beetje anders uitziet. Het is hier ook heel benauwd. Oh, is dit allemaal echt? Ja, dat zijn dijken. Ik vind het niet leuk. Ik vind het heel heftig. Dit is echt heel naar. Daar zie je het kruis van Jezus. Dit zijn allemaal mensen. Wat dachten jullie dan dat dit was? Ja, ik weet dat dit het was en ik had hier ook heel veel zin in, maar het komt binnen. Vooral omdat ik zo kort adem heb, misschien kom ik er wel bij te liggen. Zo, ik krijg kippenvel als ik naar je camera kijk. Dan ziet het er heel eng uit. Nou, dan ziet het er lichter uit. Je mag het zeker niet aanraken, niet dat ik dat wil. Nee, dat heeft ze net 4... Oh nee, je hebt niet geluisterd. Je mag het niet aanraken. Nee, je mag niet aanraken. Pinus. Pinus. Dat is de pinus. We moeten nog even uitleggen wat een pinus is. Ik denk dat dat duidelijk is. Dag vrienden. Oh, niet zoveel eens kijken. Ja, nee, ik deed al mijn lachen op. Mijn lachen op. We zijn aan het lunchen. Op een bankje. We hebben net in een heel fout tentje eten gehaald. Daar. Mijn koffie is echt heel vies. Ik heb een panini met 3 kaas. Die is heel leuk. Wat cute. Die koffie is niet te zuiver. Nou, nu valt het trouwens wel mee. Ik moest een paar slokjes nemen. Oké. Hey Stefan, wat vond je ervan? Catacombe? Ja? Interessant. Leuk. Klein. Ja, klein wel hè? Ik stoot al bijna mijn hoofd. Ja. Als mijn broer er was, moest hij zo lopen. Dan wil ik graag nog eventjes daar laten zien. Daar zit een groentetentje. Hè? En die hebben dus piramides van sinaasappels. Nou, en dus dat is heel leuk. Oh, ja, weet je wat ik deed? Ik wilde eerst lachen naar die chauffeur in die auto. Mijn man is aan het flirten. Ja, heel erg ook. Zag je hem kijken? Ja, ik kan gewoon. Kijk je zo moeilijk. Stefan wil graag eventjes iets vertellen over deze boom. Dit heet de Pinus nigra, Oké. denk ik. En En Pinus is het woord van de week, dus pinus is het woord van de week. Ja, zeker. We zijn al op de megapinus geweest. we zijn de megapinus geweest. Er was ook een pinus in constructie. Ja. Hebben we ook gezien. Pinus met een doekje eromheen. Ja. Pinus met een doekje eromheen. Een lapje. Een lappie. En we gaan vandaag nog wel meer pinussen zien. Oké. Ik denk het wel, maar Het ja, wordt gewoon- je weet het nooit. Sacré-Cœur heeft ook een pinus. Echt? Ja, er zit ook een pinus bij. Ja, weet je, Stefan weet het allemaal omdat hij wolkenleer heeft gehad. En hij heeft zijn hele leven de Tour de France gekeken. Daar komt al zijn levenservaring over pinussen en alles wat ermee te maken heeft vandaan. Dat hebben we gisteren ook geleerd. Oké. Nou, bedankt voor deze info. Dit is de Stefan-rubriek eigenlijk. de herhaling van gisteren. Dit is de bijpraat op de vlog. Oh ja. Ja, want gisteren waren we er niet. Nee. Wat vinden jullie van de markt? Ja, heel erg leuk. Ja, hè? Zo ver. Ik wil heel graag aan de vuurstal. En we moeten dit nog. Heel mooi uitzicht. Oh, Stefan is boven. Uitslopen. Hoeveel zijn we? We moeten er nog 2. Ja, maar jij was Dus we hebben er 5 gehad. Oké. 5! Zo! Ja, maar weet je, dit is niet... Die mensen die nu YouTube kijken, die weten niet wat er allemaal al vooraf gegaan is. Wat dan? Wandel. Gisteren hebben we al heel veel. Eergisteren ook voor mij nog, dus ik weeg niet, hè. En dan nu dit. Ik ga over mijn grens.
moeten we nog meer? Wat is dat? Dat is de Sacré-Cœur. Rien ne fait vibrer ton cœur. Dis-le-moi si ça fait trop mal. On t'a tellement déçu. Oh, comment ne pas perdre la tête s'il pas les bras audacieux. On croit toujours aux mots d'amour quand il sourit avec les yeux. Moi qui l'aimais tant, Bonjour. Nous sommes à Montmartre. Et nous avons acheté 3 merlots et une bière pression. Oui, bière pression. Dat is echt vakantie. Dit is ons uitzicht. Ja, een bord. Haha. Maar daar zitten dus al die kunstenaars. Helemaal leuk te zijn. En het is hier wel lekker warm, want de hieten staan aan. Wel een beetje jammer van het milieu. Feeling hot. Ik heb een foto naar mama gestuurd van dat jij de baret op hebt. Maar het is net een beetje een gekke foto. Nou, waarom doe je dat? Ik had niet goed gekeken. En dan voel je je daarbij. De triest. Wij kregen net Fred en ik kregen net wijn. En er kwam een man met een fles wijn. En wij hadden 2 wijn besteld. En hij kwam met die fles en hij zei, nou hier heb ik presenteerde hem zo als een hele dure wijn. Ik kreeg hier een hele dure wijn. Een fles? Een hele fles wijn. En Frederik, no, only 2 glasses. En hij, no, I'm just kidding. Hij deed alsof wij een hele dure fles wijn hadden besteld. En toen mochten we nog proeven en zo. Dat was heel leuk. En hoe bevalt het jullie hier? Ja, goed. Stefan. Ja, we zitten hier lekker een drankje te doen. Op het marktje waar allemaal mensen worden getekend. Alle kunstenaars hebben zich hier verzameld. Brad Pitt is hier geweest. Nee, genieten. Oké. Genieten ons. Oké, jongens. Ons eten is er. Dit is het eten van Manon, maar ik mocht de friet. En, het ziet er goed uit hè. En Frederik heeft al een tijdje de soep. En hoe is het? Heel erg lekker. En de frietjes ook. Nou, top. Jongens, we zijn eindelijk aangekomen bij de kraampjes bij de Notre Dame. De helft is leeg. Maar er zijn er toch wat. Oh, mama wil zo'n folkposter. Kijk, dit is ook mooi. Wat vinden jullie van de Notre Dame, jongens? C'est... Très bien. Très bien. Nee, dat is iets anders, hè? Wow. Heel goed. Wat? Daar is iemand aan het filmen. Oh, dat is nog eens een vlogger. Dat is een duivenfilm. Het is van de duiven voor de duiven, over de duiven. Trouwen. Alweer? Ja, met Hoeveel iemand... droommannen ben je vandaag al Nou, tegengekomen? best veel. Yes. Mooiste dat ik ooit gehoord. Grab your coat, grab your shoe. If you worries on the toast, Oké, hallo. Ik heb een feitje. Met de Tour de France moeten ze bij de laatste etappe helemaal van de Arc de Triomphe hier naartoe heen en weer 50 keer. Dus dat was het. 50 keer? 50. Oh, dat is wel heftig. Dat is echt heftig, want er zit ook een bult. En Dat was het. Einde feitje. Maar wat vinden jullie verder van... Ik ben bang dat we hier gaan crashen. Hoezo? Dit is een hele enge weg. Venus. Wat vind je ervan? Ja, leuk. We gaan nu de Champs-Élysées af. Oh, ja, je hebt gelijk. Ik heb er zin in. Oh, wat leuk. Kijk nou die bomen. Ze glinsteren ook nog. Kijk, gezellig. We zitten helemaal achter in de bus. Nou, we gaan dus nu op de meest spannende rotonde ever. Beautiful.
gisteren zijn Stefan, Manon en Frederike dus over de Champs-Élysées gelopen. Dus eigenlijk heb ik niets gemist, want dat hebben wij nu gewoon met de bus gedaan. Ja, Maar lopen was ook heel leuk. Misschien nog wel leuker. dat zou ik ook zeggen. Dit was het. De lichtshow. Wat we zagen. De lasershow. Oh, we staan half op de rotonde en half niet. Paniek. Ik ben pure angst. Ik ga het echt niet meer. Paniek. Nou, dat voel ik wel een beetje zo. Rotonde op die rotonde. Ja, daarom vroeg ik, vinden jullie het leuk? Heel eng, maar heel leuk. Bonjour à tous. We hebben het vreselijk gegeten. Zij leest mee. Vleeselijk? Rauw vleeselijk. Rauw vleeselijk. Wij zijn gezellig. Stefan is een beetje tipsy, want die heeft een biertje gekregen als toetje. En daar is hij heel blij mee. Dit is wel mijn lekkerste toetje dat ik ooit heb gehad. Ah, Ik had een ijsje. Ik hou er wel van. chocolademousse. Omdat hij een biertje kreeg als toetje. Dit eten was €9,70. Ja! Ben je zo vergeetachtig? Het voelt Krijg je van al die alcohol? Te veel spier. Hier. Dat was alleen maar En je mag lachen, maar zo hard. We hebben het ook uitgebreid. Hallo, welkom bij mijn vlog van vandaag. Vandaag ga ik even een Parijs haul doen. Ik heb namelijk even gewinkeld in Parijs, omdat ik dat heb gezien op All Beautiful. En ik heb dit gekocht. Dit is natuurlijk een statement piece. Nee, en het is een verjaardagskaart van Kermit. Voor papa, maar dat weet je nog niet. Wat is kikker? Kermit de vlog. En ik heb een mooi boek over China. Heel mooi boek. Ja, even zien. Ja. Is het over China? Ja, daarom heb ik hem gekocht. Omdat ik een minor... Ik ga een minor Frans doen. Ja, Tijdens mijn en je opleiding. studeert China. Ik studeer Ik studeer China. Ja, dus dat wordt leuk. Dat vind ik echt heel leuk. Ja, dat is ook heel erg leuk. En die olifant, er staat een olifant op en een kameel. Dit is echt een mooi boek. Ja, dank je. Ja, ook. Wat heb jij gekocht? Ik heb ook een boek gekocht. Deze. Hele mooie voorkant. Het is een pauw. Hele mooie zijkant. Het is een pauw. Mansfield Park van Jane Austen. Is het in het Engels of in het Frans? Het is Frans volgens mij. Maar park is toch in het Frans met een C? Misschien is het in het Engels. Zal ik even kijken? We hebben dus, we hadden een strakke planning. We wouden naar Père Lachaise en we wouden op de boot en we wouden naar de schoenenwinkel, maar de schoenenwinkel en de apotheek. Maar er zit hier overal een apotheek, op elke hoek. We hebben er al 6 gezien. De schoenenwinkel opent helaas pas om 11 uur. Dus toen moesten we onze planning omgooien, dus we gaan niet naar Père Lachaise. Stefan wou niet mee shoppen, dus die ligt nog in het hotel. En we hebben dus leuke dingen. We hebben een muts gekocht. Oh, muts. Ik heb ook een boek gekocht trouwens. Ook een mooi boek. L'île mystérieuse, les naufragés de l'air. Gaat iets over iets in een oorlog en mannen met een luchtballon. En nu hebben we een warme chocolademelk, een Americano avec de lait en een cappuccino. Ik weet niet wat het was. Ja, dat is goed. Nou, geniet ervan. Merci beaucoup. Nou jongens, lekker broodje in de metro? Ja. Gaan. Dat is mijn broodje, hè? Niet eten. Wat schattig. Dus. In de trein. Wat heb je te snacken? Een Babybel. Een hele grote Babybel. Gaan we helemaal opeten? Ja. Ik heb een baktentje nodig in mijn maag. Baktent? Ja. Dus geniet ervan. Dankjewel, jij ook. We hebben een wilde Stefan gevonden. Helemaal alleen. Hij heeft wel een mooie habitat om zich heen verzameld. Ja, dat is alles wat mee. Kijken of we hem durven te benaderen. Heel gevaarlijk. Groot. Ja, ik heb wolkenleer gehad. De Pinus Sylvester, de Pinus Nigerius. Zwarte den dus. Ik maak een plan en dan voer ik het uit. Oh ja, dat zei jij en dat vond ik heel grappig. Omdat het gewoon... Ja, Dat doe ik altijd.
plannen maken en ze dan gewoon uitvoeren. Ja, dat is alles wat we niet doen. Stefan zei voor de Eiffeltoren, ik vind het maar evenaardig. Deze heeft net de quoteslijst gehaald. Eigenlijk kan die niet. Maar het was... hier juist op meerdere niveaus. Nee, ik zei Eifelnaardig. Oh, ja, dan is die wel grappig. Oh ja. We hebben Frederike eergisteren laten huilen omdat wij zeiden dat ze met de ladder op de Eiffeltoren moest. En dat deden wij blijkbaar zo overtuigend. Ja, jullie zeiden zo van... Ik zat zo van, maar ik zie de lift nergens. Waar zou die zitten? En zeiden jullie lift? Nee, want we gingen naar de tweede verdieping en ze zaten zo van Manon. Manon zei nee. Nee, dat stuk naar de eerste verdieping moet sowieso altijd met de ladder. Dat moet met de ladder. Daar is helemaal geen lift. En toen zagen we de lift naar beneden komen. En zeiden, oh nee hoor, helemaal niet waar. Dat is de lift. Toen zei ik van, nee, dat is alleen voor goederen. Wij moeten met de ladder. En stress. De enige ladder die ik zag ging recht naar boven. En ik zag mezelf er al aftuimelen. Oh, ja, heel grappig. Jullie deden ook nog een beetje dat geïrriteerde dat ik me niet had ingelezen. Dat maakte het nog erger, dus dan geloof ik het ook meteen. Het was heel gemeen. Sorry. Maar, het was heel grappig. Ja, terwijl jullie op de Eiffeltoren stonden, zat ik de hele tijd die wielen van mijn autootje in elkaar te zetten. Die klote wielen kunnen er niet zomaar in. Echt gefrustreerd ook, hè? Moet ik dat even toelichten? Ja, misschien moet je het even nadoen nog een keer. Ik had een surprise eigen gewonnen, dankzij Manon. Van Manon. En daar zat zo'n autootje in. En ze wouden er gewoon niet in. Ik ben er echt... Hier zie je hoe het was en hoe het ging. Ik ben er heel lang mee bezig geweest. Klote autootje! Nee. Dit is mijn persoonlijke favorietje. Ik heb een keer een stuk kaas gevraagd voor mijn verjaardag, omdat ik mijn tanden een keer in een stuk kaas wilde zetten. Sophie heeft toen ze klein was een keer een stuk kaas voor haar verjaardag gevraagd. Toen ze klein was ik echt 13 of zo. Ik heb voor mijn verjaardag een pot pindakaas gevraagd. Hier, zie? Nee, Monopoly 1 miljoen. Ja, Stefan was ervan overtuigd dat als je geld hebt bij Monopoly, dat je zegt Monopoly 1 miljoen. Als je 1 miljoen euro hebt. Monopoly 1 miljoen Monopoly. 1 miljoen Monopoly geld hebt. Ik was niet heilig overtuigd dat je dat zegt, maar er stond een Monopoly teken, dus ik zeg Monopoly 1 miljoen. Toen sprak ik het uit. En niet per se mijn helderste moment. Ik weet dat het is toch ook euro 1 miljoen? Ja, maar het was niet mijn helderste moment. Het was laat. Bamboe? Manon en ik waren in de supermarkt. En we hadden een toetje gekocht, toen moesten we nog lepel. Die waren we vergeten. Dus Manon stond al bij de uitgang met alle boodschappen. En ik stond in de winkel. Dat was echt 3 meter. Dat was niet ver. Dus ik zeg, willen we bamboe of hoorde? We willen ja, dat hoorde je echt niet. Ik zei, willen we bamboe of hout? En toen zei jij... Ja, ik versta je niet. En jij zei ook nog, jawel. Ja, ik zag je met die mondkap op, je kon je ook helemaal niet. Het was heel frustrerend. Ik zei, na 15 keer zeggen, ik versta je niet, kom hier. Ik zei, aan de linkerkant, daar zijn de lepels. En toen zei ik, vraag het gewoon aan die man. Want zij verstond mij wel. Ja, daarom. Ik accepteer je spijt. Ja, Sophie en Stefan hadden ruzie. Sophie bood haar excuses aan. En Stefan zei, helemaal niks. Dus ik zei van, zeg nou gewoon dat het goed is dan. En zei hij, ja, wat zeg je dan? Ja, ik accepteer je spijt. Hij wist niet wat je nou moest zeggen. Omdat er nooit iemand sorry zegt tegen Stefan. Ja. Dat vind ik heel ziek. Ja, dat vind ik ook. Dat vind ik heel ziek. Misschien wel terecht, maar dat vind ik wel zielig. Dan heb ik nog een vraag aan jullie. Wat vonden jullie ervan? Leuk. Ik vond het echt enig. En dat meen ik. Ik vond het zo leuk. Ik had dat niet verwacht. Want normaal als we zoiets plannen, wat dan ook, dan heb ik er wel zin in. Maar op het moment dat we dan gaan, dan ervaar ik het compleet niet meer. En ben ik gewoon... Het is niet dat ik het stom vind, maar ik vind het ook niet dat ik denk van nou... Het is niet dat ik eerst geen zin in had, maar ik had er echt heel veel zin in. En het was ook echt heel leuk. En ik was oprecht heel enthousiast over alles. Ik vond het echt heel erg leuk. En jij? Ik vond het leuk. Het is een mooie stad. Hier kan je niet nog overheen. Ik vond wel dat er dat ze veel verkeer in die stad hebben. Veel verkeer? Dat is Nee, maar gewoon, ik vind zeg maar, er zijn geen, ze hebben alle straten, er staan auto's op. Als je kijkt naar Amsterdam, ook Londen, heb je heel veel straten waar geen auto's zijn. En dat miste ik een beetje. Oké, dankjewel. En jij? Ik vond het ook heel erg leuk. Ik sluit me helemaal aan bij Fred. Oh, je had er ook... Ja, ik had er heel veel zin in. En ik heb normaal gesproken ook al dat ik het dan wel leuk vind. Maar ik vond dit echt een heel leuk tripje. Ik vond het heel gezellig. Ik heb weer allerlei dingen gezien die ik al had gezien. Ja. Maakt niet uit.
We zijn trouwens niet meer naar op de boot geweest en ook niet naar Père Lachaise, maar we hebben wel hele mooie schoenen gekocht. We zijn er wel heen geweest. We zijn er niet uitgestapt. Ja, we zijn er alleen één geweest. Nee. Eén met de metro. Een uur lang. Onderdoor even. Ja. We zijn onder Jim Morrison misschien wel geweest. Misschien wel gewoon naast hem. Dat is veel intenser. Misschien is dat nog leuker. Nou, dat was dus echt een hele ervaring. Merci pour voir le vlog. Ik denk niet dat het klopt, maar ik vind het mooi. Bedankt voor het kijken. Au revoir, à bientôt. À Paris. À Paris. Au revoir. Merci beaucoup.